Welkom, een en al. Dit is het programma Eigen Pad. Dit je zo bespreekt de onderwerpen van het menselijke bewustzijn, moraliteit, manipulatie, natuurwetten, het occulte en alle kwesties die de vrijheid van de mensen op aarde beïnvloeden. Mijn naam is Tramm van thegreatworkexperience.com en ik ben je gastheer voor vandaag. Welkom allemaal. Bedankt dat jullie er weer zijn. Vandaag hebben we een hele interessante onderwerp. We gaan praten vandaag over onsterfelijkheid. We zijn bezig natuurlijk met het Gligamesj Epos. Het is heel interessant. Het is een boek die 4000 jaar geleden, zeg maar, tenminste volgens de archeologen, op tabletten is gegraveerd. Ja, gespijkerd zelfs, want ze hebben spijkerschrift gevonden, zeg maar, op tabletten. 4000 jaar oud, in Nineveh. En het verhaal blijkbaar is zelfs langer dan 4000 jaar. Dus het is interessant allemaal. Vandaag gaan we de laatste tabletten bespreken. We gaan tabletten 8 tot en met 12 gaan we bespreken. Ik heb besloten toch om 12 samen toe te voegen met... want er zou in principe 8 tot en met 11 moeten zijn. En dan vervolgens volgende week, tablet 12 apart bespreken. Omdat tablet 12 iets eigenlijk niet helemaal bij het verhaal hoort. Dat is een beetje een tablet die ze dan toegevoegd hebben aan het einde van het epos. Maar het zijn toch wel het heeft wat te maken met het thema van 8 tot en met 11. Dat is al, zeg maar, het mooie van het verhaal. Alleen maar op een of andere manier, op een andere manier besproken. Dus, maar goed, ik heb toch besloten om het toe te voegen, want het gaat over onsterfelijkheid. Het gaat over de dood. Vorige week zijn we begonnen met de dood. Maar vandaag gaan we het allemaal een klein beetje dieper in en ook praten over onsterfelijkheid. Wat naar mijn mening heel veel mensen zich moeten afvragen hoe dat moet gebeuren. Dus hoe kunnen wij als mensheid onsterfelijk worden? Nou, het antwoord zit in tablet 11 van Gligamesj. Dus van 8 tot en met 11 gaan we bespreken. En dan volgens mij 12 ook. Vervolgens 12 ook. En dan hebben we, zeg maar, het seizoen afgesloten. Dat is heel interessant. Laat me even de sheets erbij pakken. Want dat is daar starten. Fijne avond allemaal. Benotje. Ja, Gligamesj Epos, het is de eerste initiatie van de mens, want wat ik ermee bedoel ook is dat een initiatie is de begrip van basisconcepten. Ja? En Gligamesj geeft ons eigenlijk een inzicht in basisconcepten van het leven, waar de mensheid nog niet volledig begrijpt hoe het werkt. Dus dat betekent, we hebben nog niet geleerd. Waardoor we dezelfde fouten blijven maken. Er is een Chinese of een Aziatische gezegde: kennis zonder toepassing is geen kennis. Dat betekent, als je iets weet, maar in de praktijk kan je het nog niet toevoegen, kan je het nog niet uitvoeren, dan heb je geen kennis. Dan is het nul. Dus dat is alsof je niks hebt. Dus kennis moet in de praktijk gebeuren. En dan, sterker nog, we moeten wijs omgaan met kennis. Dat betekent dat op het moment dat we die kennis hebben vergaard, moeten we op de juiste manier die kennis uitvoeren. Oké? Dus dat zijn dingen die heel belangrijk zijn voor het evolutie van de mens. Want op dit moment zijn wij min of meer gestagneerd zelfs in onze evolutieproces. Ja, niet alleen, heel veel mensen denken dat we dat AI hebben en technologie. Nee, het zijn cadeautjes. En ik ga je ook uitleggen van wie. Vandaag ga ik praten ook over de Anunnaki een klein beetje. Ik ben iemand die, ik probeer, zeg maar, het thema van Anunnaki een beetje aan de zijkant te zetten. Omdat er zijn genoeg materiaal daarbuiten, dat is om te starten. Het gaat over aliens en ik weet dat mensen het allemaal... Maar mijn focus is meer in het innerlijke transformatie. Want alles wat daar buiten is, het is wel interessant. Maar het is niet interessant voor jouw eigen groei.
En de natuurwet die beloont degene die groeit. Niet degene die weet over Anunnaki. Het is wel leuk om te weten over deze wezens. Ik ga vandaag over, want het Gilgamesh-epos praat daarover. Dus we zijn op een punt gekomen waar ik het niet meer kan omzeilen. Ja, want ik kon het al vanaf het begin van Eigen Pad, kon ik het al naar voren brengen. Heb ik niet gedaan, bewust niet gedaan. Maar vandaag gaan we een klein beetje erover hebben. De Anunnaki, de Anunnaki-ras. Ja, klein beetje. Ja, dus gewoon een beetje om een beetje een idee te krijgen en te geven. Benotje, hallo James. Dus laten we even verder gaan. Nou, dit is eigenlijk een verhaal. Degenen die mij kennen, die hebben dit al 1000 keer gezien. Ja, vanavond gaan we hebben over onsterfelijk. Al mijn podcast, al mijn materiaal is beschikbaar op thegreatwordexperience.com. Dat is mijn hub, persoonlijke hub waar al mijn materiaal erop staat. Eigen Pad exclusief staat ook op Pika platform, Pika online. Ja, pikapikatv.online. Dus dan kan je ook daar gaan. En we gaan, volgens mij, deze komende seizoen ga ik hard met het Pika team zitten. Om de meeste van, tenminste Eigen Pad, maar ook andere materiaal van Pika ook online te hebben. Je krijgt natuurlijk alles via Facebook en YouTube. Dus dat is standaard. Maar voor de rest kan je altijd naar mijn hub gaan om specifiek voor mijn materiaal. Mijn boek is te vinden op bol.com, amazon.com.nl en in het Nederlands, Engels en Spaans. Dus ik zou zeggen, ga snel daar naartoe. Het heeft te maken met, en ik ga in de toekomst ook een klein beetje stukjes lezen uit het boek. Ik denk dat het wel leuk zal zijn. Ik denk dat het volgende seizoen al. Maar ja, ik zou zeggen, schaf het aan. De Engelse versie is de originele versie eigenlijk. Daarnaast heb ik dan vertaald. Dus het is wel geschreven voor mensen die een beetje een open mind zijn. Dus ze zijn niet te gesloten, niet te conservatief. Ja, dus hou dat wel in de gaten. En het zal je lekker belonen, laat ik het even zo zeggen. Het is een lekkere leesmateriaal. Het is alleen maar 100 pagina's of zo, maar dens met kennis. Dus ik heb het origineel geschreven voor mijn kinderen, maar daarna heb ik het toch wel open gemaakt en publiekelijk gemaakt voor iedereen. Ja. Voordat je verder gaat hier, het is verstandig als je 2 andere series kijkt. Het occulte Bijbel. Het occulte kant van de Bijbel. En de Tarot versie ook, de Tarot serie. De Tarot serie omdat we gaan praten over de Tarot. Ook wel in alle afleveringen heb ik ook de tarotverbinding gemaakt met elke tablet. Want je kan gewoon een tarotverbinding maken. Het is hetzelfde verhaal eigenlijk in een andere jasje. Ja, dus het verhaal herhaalt zich op allerlei soorten vormen in allerlei soorten mythologieën. En dat is ook zo mooi van dit allemaal. En dan jij kiest wat je leuk vindt om te lezen. En dezelfde concepten komen weer naar boven. Dat is ook het mooie van dit soort geschriften. En de Bijbel is geen uitzondering. Het is hetzelfde. Het is gewoon een boek met bepaalde kennis over de bewustzijn. Hoe de bewustzijn zich ontwikkelt. Ja, het heeft niks te maken met de Christus die daarin in de Bijbel staat. Dat ben jij. Ja, dat is heel veel mensen die hebben problemen om dit zo te zien. En ook om dit te accepteren. En dat is het grootste probleem van de mensheid tegenwoordig. Waarheid accepteren. Acceptatie van waarheid. We hebben een probleem mee. We willen gewoon de wereld zien met onze eigen ogen. Uit onze lenzen. Met onze eigen waarheid. Ik weet niet waar we dat vandaan halen. Maar goed, uit onze kont waarschijnlijk. Want waarheid is absoluut. Het is een feit. Feiten zijn niet. Je kan wel opinie hebben erover. Maar dat haalt het feiten niet weg. Dus feiten zijn waarheden. Ja, dingen gebeuren nou eenmaal. En dingen zijn nou eenmaal zo. Ja. Dus, maar goed. Goedenavond Anna. En er is ook een alleenstaande podcast die ik raad iedereen ten zeerste aan om te kijken. Dat is dan
de gereformeerde cultus van de staat. Dus helemaal rechts daar, zie je dat? De gereformeerde cultus van de staat met het vrouw zo, met die ketting. Want ze hebben de vrouwelijke aspect van goddelijkheid hebben ze in ketting gebracht. Dat is hoe vrouwenenergie eigenlijk onderdrukt wordt. En dat zie je ook gemanifesteerd met de onderdrukking van vrouwen, et cetera, et cetera. Maar dat is omdat ze gewoon met een agenda bezig zijn. En de wezens die we vandaag gaan erover hebben, zijn de wezens die dit soort ideeën en concepten hebben meegenomen in onze samenleving. Dus daarom, maar mijn punt, de reden waarom ik die Anunnaki nog niet heb besproken, is omdat mijn punt was altijd, is dit. Jij moet de waarheid begrijpen. Ja? En als je dat begrijpt, maakt niet uit welke wezen met een bullshit komt. Je kan gewoon met mensen uit Mars en mensen uit welke werelddeel of welke planeet dan ook kan komen en kan proberen jou tot slaaf te maken. Maar omdat jouw bewustzijn ontwikkeld is, dan kan je zelf zeggen van nou nee, ik accepteer het niet. Het kan me niet schelen als je van fucking Mars bent of van fucking Pluto. Ja? Ga gewoon terug lekker naar je moer die kant op en laat ons gewoon met rust in vrijheid. Ja? Want vrijheid is gegeven aan ons allen. Soevereiniteit is gegeven aan ons allen. Persoonlijk soevereiniteit, niet soevereiniteit van een land. Dat is bullshit. Dat is mensgemaakt en het is gemaakt door deze wezens. Wij mensen hebben niet bedacht hoe je een politiek in elkaar kan zetten. Dat hebben mensen niet bedacht. Dat zijn deze wezens die hebben bedacht, die ik vandaag bespreken zal. Oh, dankjewel Eva. Dankjewel voor de... Oké, dus kijk naar die drie dingen. Het is een hele goede aansluitingspunt met deze serie. Oké, masterclass. We gaan beginnen volgende maand, juli. Ja, dus maak jullie project vast. Hou jullie project maar vast, zou ik zeggen. Het wordt een uitermate interessante en leuke masterclass. Daar ga ik met de tarot gaan we de transformatie van het zelf gaan we bespreken. Elke tarotkaart, vooral de grote arcana, praat over een staat van goddelijkheid, een staat van de bewustzijn. Ik ga precies uitleggen wat de bewustzijn is en hoe kunnen we transformeren en wat zijn de dingen die we moeten triggeren in onszelf om bijvoorbeeld te manifesteren en misschien voor de mensen die het leuk vinden succesvol te zijn. Ja? Dus je krijgt daarbij ook een software van mij waar je dan zeg maar je gegevens erin kan stoppen, je datum van geboorte, alles wordt op je eigen computer bewaard. Niks komt bij mij, maar je kan je gegevens erin stoppen en dan bereken die automatisch jouw, wat ik dan noemde, de ziel, de pad van jouw ziel. Wat je eigenlijk, het is een beetje, kan je zeggen van, wat kom je hier om te doen? En er is een gedachtegang erachter, dat je dat kan doen, je naam en je geboortedatum in zo'n systeem kan stoppen. En dan vertelt dat systeem aan jou, wat is je doel in het leven? Er is een reden daarvoor. Dan op basis van die doel die je hebt van het leven, kun jij dan zeg maar de kaarten van tarot en de kaarten en de numerologie en de positie van de planeten, et cetera, gebruiken om die doel uit te voeren. Dus voor degenen die dit interessant vinden, meld je aan info@thegreatworkexperience.com en dan bewaar ik een plek voor je. Ik zit al vol, maar als je vandaag nog of tot de 5 juli nog een bericht stuurt, dan kan ik nog een uitzondering maken en jou erin zetten. Donaties is nodig voor veel deelname, maar ik zeg altijd donaties is symbolisch. Ik geef altijd aan €77 voor 1 les. Het is een symbolisch bedrag, het is een symbolisch nummer ook. Ja? Dus maak gebruik van mensen. Ik denk niet dat er ooit in de toekomst zoiets gaat komen ook in terminologieën van kennissen die bij elkaar komen. En het is best wel een unieke masterclass. Ja, het is niet van tarot. Hè? Je krijgt NLP, je krijgt symbolische systemen, kleuren, wat kleuren zeg maar, doen met je psyche. We krijgen somatische psychologie, dus dat het lichaam zeg maar,
ons heel veel vertellen, die wij dan zeg maar negeren. Dus ja, dus het komt allemaal in één. Alles om jouw bewustzijn zeg maar te transformeren en jezelf te transformeren tot goddelijke wezen. Yoga. Ik heb een gecertificeerde yoga leerkracht. En ja, die geef je niet alleen maar zeg maar wat vele mensen denken dat het gymnastiek is en zo, maar het is geen gymnastiek. Het is verder dan dat. Het heeft te maken met het uitleiding van jezelf met hetgene om je heen. Dus het universum, de wereld, en zelfs het universum, planeet, et cetera, et cetera. Dus die kennis die heel vaak wordt overgeslagen en er wordt alleen maar ja, een soort van gymnastiekles gegeven. Ja? En de mensen voelen zich goed. En dit is echt een westerse manier om dit aan te pakken. En dat is ook de reden waarom de westerse wereld ook zo vast zit. Want ze zitten vast. Iedereen, de westerse wereld, de arrogantie, jongen. De arrogantie, echt waar. De arrogantie. Jullie zitten vast. En het moet gewoon ontkoppeld worden. Ja? Ik zit hier en ik ben uit Curaçao. Ja, ik ben daar geboren, getogen. En ik zelf lach me kapot. Laat staan de elite van de wereld en laat staan mensen zoals mijn leerkrachten en zo. Die gaan helemaal kapot van het lachen. Helemaal kapot. Ja, het zit gewoon in de knoop. Met jullie, ja, ik weet het niet. Lineaire gedachtegang, lineaire tijdlijn ook, hè. Dus dat is het hem juist ook. En dat veroorzaakt zoveel problemen. Dat is de reden ook waarom de westerse wereld zo ja, elke keer controleren willen. En ze willen dingen, want ze willen controle hebben, want anders zijn ze bang dat ze dan niet meer rijk zullen zijn en al die andere onzin. Dat is echt best wel grappig. Maar goed, yoga is meer dan alleen maar gymnastiek. Ga gewoon leren wat het fuck het is en leer het gewoon op de juiste manier. En probeer zeg maar de gedachtegangen, corrupte gedachtegangen weg te poetsen van je brein. Dat is een van de grootste missies die je hebt in je leven. Je kan niet rondlopen en denken dat jij geweldig bent en dat alles wat jij denkt geweldig goed is en perfect. Ja? Ik ga je vertellen al, de meeste mensen is het niet perfect. En hoe weet ik dat? Kijk om je heen, zeg ik altijd. Ja, deze bullshit, deze hel die we hebben gecreëerd voor onszelf. Ja, laatst heb ik ook gezien op het nieuws. Een politieagent die een asielzoeker. Mensen zijn zo geïrriteerd over die asielzoeker. Ja, maar je hebt zelf die fucking gevangenis voor jezelf gecreëerd in Nederland. Ja. En dan vervolgens als andere mensen komen, dan zeg je, en dan je hebt zelf geen ademhaling. Je kan niet eens ademhalen, omdat jij dan zeg maar slaafsystemen hebt geaccepteerd in je leven. Ja. Omdat jij niet in staat bent om na te denken dat het anders kan. En dan vervolgens zijn jullie gaan andere mensen, het zijn de westerse wereld die de oorlog voeren daar in het Midden-Oosten. En dan vluchten de mensen uit hun plek, dan komen ze dan in Nederland en dan is het een grote probleem. Ja, well, ik heb een idee. Als jij niet wil dat ze dan naar jou toe komt, ga niet naar hun toe. Dat is de oplossing. Want wat je zaait, dus ze zijn niet zomaar daar. Ze zijn daar omdat de westerse wereld in hun land zit te lullen. Dat is de reden waarom ze in de westerse wereld zitten. Ja? Want als je de mensen met rust laat, dan zijn ze om in vrede. En dan ontwikkelen ze zichzelf in hun eigen fucking tempo. Ja? Dus dat is mijn kant van het verhaal. Dus dat jij begrijpt dat die oorlogvoering bullshit, die moet gewoon stoppen. En dan vervolgens zie ik de politie, een zwangere vrouw. En mijn bloed die kookt gewoon. En dan in plaats dat de toeschouwers die daar zitten helpen, ja, laten ze de politieagent, dat de vrouw gewoon met een zwangere baby, alsof die een mop is gewoon. En dan hier word ik pissig. En de vader van de baby, dus de man, die ging helemaal tekeer op de politie. Met geweld en brute kracht. En ze waren te veel politie om zeg maar tegen te houden. Maar dit is hoe wij allemaal met de fucking politie moeten omgaan wanneer ze dit soort bullshit doen. En niemand helpt die kerel. Niemand. Iedereen was een fucking mietje.
Als wij onze kinderen niet beschermen en onze vrouwen niet beschermen, wie dan? Politie? Kijk wat de fucking politie doet. Omdat wij het allemaal toestaan. Wij begrijpen het gewoon niet. En we blijven maar gewoon goed praten dat ze nodig zijn. Weet je wat nodig is? Moraliteit is nodig in de wereld. Begrijpen wat goed gedrag is en slecht gedrag. En dan ga je niet dit soort dingen aan krijgen in je samenleving. Als mensen begrijpen wat goed is en slecht. En als je begrijpt wat goed is en toch slecht besluit te doen, dan krijg je een kogel in je kop. Dat is allemaal niet zo moeilijk hoor. We moeten goed gedrag stimuleren en belonen. En slecht gedrag moet het gewoon met brute kracht eruit gehaald worden in onze samenleving. De oudere mensen, de shaman van vroeger, weet je hoe ze dat doen? Als je niet wil luisteren, als je toch wel immoreel wil zijn, we zetten je in de fucking jungle. En in de woestijn. En good luck. Ga maar lekker overleven daar, tussen de dieren. Zo deden ze dat. Dan hoef je eigenlijk geen kogel te geven. Het is hetzelfde als iemand zeg maar de doodstraf geven. Ga gewoon lekker in de jungle, in de Sahara, of in de Sahara en good luck. Dat moet gebeuren. Dus yoga is niet gymnastiek. Yoga is meer dan gymnastiek. En dan krijg je ook de detox. Die hoort ook daarbij. Dankjewel Eva. Die hoort ook daarbij. En dan krijg je ook de grote bundel. Waar je dan alle 4 programma's in 1 van mij krijgt. Ja, allemaal. Niks is nieuw onder de zon, mensen. Niks is nieuw onder de zon. Wat je zaait, oogst je. Waarheid is absoluut. Het is niet jouw opinie. I don't give a fuck about your opinie. Je opinie kan gewoon stoppen maar terug in je kont. En klaar. Dit zijn feiten. En klaar. Mannen moeten beschermen. Er zijn beschermende krachten. Structuur geven. En wat je moet vooral doen is lief zijn. Voor vrouwen die fucking zwanger zijn. Je gaat ze niet zeg maar slepen op de grond alsof je een fucking... Er zijn mensen, dit is jouw broer, dit is jouw zus hoor. Ik weet niet dat je daar ik ben geen bloedverwant. Ja, je bent wel bloedverwant, lul. Niet omdat het te ver weg is, betekent niet dat het niet jou is. Zo gaan we niet om met elkaar, man. Dit is gewoon vreselijk. Nederland begint vreselijk te worden. En je moet niet weggaan van Nederland. Je moet het oplossen. Jullie zijn daar geboren. Los die shit op, man. Ik heb een goed idee. Dit is mijn inzicht daarover. Ja? De Portugezen en de Spanjaarden en de Nederlanders, die hebben toch meegedragen aan slavernij en al die ellende die we hebben in de wereld. Ik heb een oplossing daarvoor. Degene die het hebben veroorzaakt, wordt moreel en los. Daarom ben ik hier. En ik weet, heel veel mensen die is Antilliaan, die weet niet wat hij zegt, bla bla bla. Fuck you. Ik weet meer dan je denkt. Ja? Mijn afkomst, omdat ik een klein eiland kom, dat betekent niet dat ik dom ben, lul. Meer dan ooit zie ik dat jullie gewoon niet willen inzien dat jouw acties, die zijn niet goed. Die moeten aangepast worden, man. Je moet een beetje moreel worden. En de vrijheid en soevereiniteit van de individu, niet van een land. Van de individu. Respecteren. Stop met stelen. Dat is allemaal niet zo moeilijk hoor. Stop gewoon met stelen, man. En dit is ook precies wat Gligamesj over gaat ook. Het gaat over een koning, ja, die alles pakt en doet wat de fuck die wil. En denken echt wel, dat hij dan onsterfelijkheid van de goden gaat krijgen. Dat is eigenlijk wat we vandaag gaan bespreken. Echt waar. De ballen, jongen, de ballen. Dat alsof we dit probleem willen hebben voor eeuwig. Er is een moment dat het universum zegt, het is klaar nu. Stoppen met het gelul. Want ik ben het zat en in deze cyclus ben ik bijna 50 jaar. Oké? In deze fucking cyclus. En ik ben het al zat. Moet je je voorstellen.
Als je dan duizenden jaren, zeg maar, dit bullshit hebt meegemaakt. Dit is geen antisemitisme of atheïstische of christelijke of niet-christelijke, islamieten of niet. Geen van die dingen. Luister, al deze dingen, atheïsme, religies en islam en christendom en jodendom. Gooi die fucking dingen in de prullenbak en gebruik je hoofd. Ik ga vandaag praten over de goden van de islam, van de christenen, van de joden. Gaan we vandaag erover hebben. Wie ze zijn. Ze zijn geen echt allemachtige God hoor. Mensen verwarren dat met elkaar. Maar als je dan de tekst leest, wat heel veel mensen niet doen, dan begrijp je dat het gewoon de Anunnakis zijn. Het zijn deze fucking wezens. Die ook in het Gligamesj Epos naar voren komen. Want dat betekent in die periode, die mensen die waren, voor hun was dat normaal. Ze kenden dat allemaal. Wij, de nieuwe, ik weet het niet, de nieuwe generatie of zo. Wij begrijpen het niet. Wij, op een of andere manier kennen we dit niet. Ik bedoel, het is een van de eerste dingen die je kreeg. Wanneer je dan zeg maar geïnitieerd wordt in een fucking Rosacruis of zo. Het is een van de eerste dingen die je krijgt, man. Dat het bepaalde andere wezens zijn. Anunnaki is alleen maar één vorm van, man. Dus en dan op school krijg je deze dingen niet. Je krijgt het nergens te vinden. Alsof ze dan zeg maar willen helemaal uitvegen vanuit het bewustzijn van de mensen dat deze wezens überhaupt bestaan. Maar het is beter ook, want dan kunnen ze jullie manipuleren zonder dat je weet waar het vandaan komt. Mesopotamië. Het is waar het, en dit is ook nog één ding, hè. In Mesopotamië speelde de verhaal van Gilgamesh zich. In Uruk. Om precies te zijn. Het is in Sumer, het zuidelijke gedeelte van Mesopotamië. Dus eigenlijk de derde rode puntje die je daar ziet. Dit is waar Irak, Iran, Israël. En je gaat mij vertellen dat deze verhalen niet heeft de westerse wereld niet beïnvloed. Dat ga je mij echt wijs maken. Echt waar. 4000 jaar geleden. Oorlogen in die gebieden. En nog steeds oorlogen in die gebieden. Oké? Dat komt omdat die steden, en dan ga ik je uitleggen wat er allemaal aan de hand is hier, zodat je een klein beetje meer begrijpt wat er allemaal aan de hand is. Deze Anunnakis zijn gewoon buitenaardse, je kan zeggen buitenaardse wezens. UFO's en ik kan het vandaag zeggen, want zelfs Amerika heeft officieel de UFO-papieren zeg maar vrijgemaakt. Want als ik dit 10 jaar geleden heb besproken, dan zouden mensen mij voor de gek verklaren. Maar hoe het werkte vroeger, of hoe het was vroeger, is dat elke stad was van een van deze goden. Het was een groep van goden. Als je de boek van Enoch leest, dan verklaart hij dat er ongeveer, volgens mij 13 er was. 13 van die goden. En dat ze dan een pact hebben gemaakt, een soort van afspraak. Bloedafspraak. Want ze wisten dat door hun handeling gaan ze problemen krijgen met de echte God. Met de creator zelf. Dus ze hebben een bloedpact gemaakt om door te gaan met hun plan, ongeacht dat ze dan later spijt van krijgen. Ja? En elke stad was onder, je kan zeggen, bewindvoering, onder de invloed of onder de heerschappij van een van deze 13. En door de jaren heen waren ze niet altijd eens met heel veel dingen. Waardoor ze dan, zeg maar, hun mensen, dus hun stad met hun mensen, zeggen van, ik ben jullie God, ga naar die andere stad, vermoord die mensen, neem alle spullen mee, steel al die dingen en breng het terug naar mij toe. Klinkt dit verhaal bekend met het verhaal van de Bijbel? Waar Yahweh de Israëlieten stuurt om, zeg maar, te veroveren, spullen te pakken en dan vervolgens terug te komen naar hun zeg maar, plek waar ze dan verzamelen met het buit van de oorlog. Ik hoop dat dit al, heb ik
heb ik heel veel mensen, als jij gewoon, dit is het verschil ook, hè. Geloven is geen spiritualiteit. Spiritualiteit is onderzoek, ervaren. Dat is spiritualiteit. Religie is van iemand anders iets horen, van je pastoor, van je imam, van je rabbi. Ja? Je hoort iets en je gelooft het en je gaat niet er tegenin praten. Want het is de woord van God. Wel, het woord van God is niet bang voor onderzoek. De waarheid is niet bang voor onderzoek. Alleen maar leugens is bang voor onderzoek. Als jij mij moet, of een ander die tegen jouw geloofssysteem ingaat, moet vermoorden. Je moet hem pijn doen om te laten zien dat jouw God groot is. Dan is jouw God nummer 1 niet groot. En nummer 2, ik heb zoiets van, waarom moet je dan zeg maar iemand ontdoen van het zoeken van de waarheid? Wat is dan de toegevoegde waarde voor jou? Omdat jij beledigd voelt, misschien moet jij het onderzoeken. Dit is het probleem van de wereld ook. We geloven te veel bullshit. Te veel. Veel te veel, man. Dat ik er allemaal scheidsziek van word. Dus deze wezens zijn niet spirituele wezens. Die worden ook in de Bijbel de engelen genoemd. Zijn geen spirituele, zijn gewoon fysieke wezens. Ja? Die ook bloeden. En er is natuurlijk ook een gedachtegang dat ze dan hun bloed niet rood is, omdat ze dan andere metaal hebben dan de ijzer die wij hebben in ons bloed. Dat hun bloed voornamelijk uit koper bestaat, waardoor het blauw is. En vandaar dat de koninkrijken blauw bloed worden dan zeg maar genoemd. Ja, daar komen de fucking koningen vandaan. Want dat is dan de reden waarom ze denken ook dat God, deze wezens dus, hun het recht hebben gegeven om over mensen te denken, dat ze dan het recht hebben om over mensen te regeren. Dat is wat ze denken. Omdat ze dan zeg maar bepaalde aanpassingen hebben gedaan in onze genetica. Ga ik niet over te veel erin, maar ze hebben dat gedaan en dus dan hebben ze dan het recht om ons te regeren. En dan proberen ze dat al vanaf het begin, dat ze dan zeg maar aan ons zijn gekomen, proberen ze dat te doen. Zeg maar het 120 jaar levenscap, de levenslimiet die we hebben, hebben hun erin gecodeerd in onze DNA. Ze waren ingenieurs, ze waren geneticus, of ik weet niet hoe ze dat noemen, iemand die met genetica omgaat. Ja, dat waren ze. Ze konden vanaf toen de tijd al, ja, met DNA omgaan, kloning en dat soort dingen. Dus al deze kloning technologieën, het zijn dingen die we hebben gekregen van deze wezens, die kennis. Ja? Dus het is op dezelfde plek weer. Zitten we weer met Tramm, die gaat daar weer met de straat van Hormuz. Ga je een beetje naar beneden, dan krijg je de straat van Hormuz. Ja? Dezelfde plek. Dus vandaag, op het menu. De dood van Enkidu hebben we besproken. Omdat het Enkidu is doodgegaan, gaat Gilgamesh op zoek naar onsterfelijkheid. De ego, ja, nadat hij dan al die slechte heeft gedaan. Want heel veel mensen denken dat het Gilgamesh-epos is een verhaal van geweldige overwinning. Want die heeft natuurlijk Umbaba en de stier van de hemel heeft hij dan verslagen. Het is een heldenverhaal. Behalve de ingewijden. De ingewijden begrijpen wel meer dan dat het een gefalen verhaal is. Het is een faal. Hij is een koning die gefaald heeft. Zoals alle koningen die daarna zijn gekomen, die hebben allemaal gefaald en die zullen altijd falen. The end. Er is een punt en een einde erachter. En wanneer ik praat over koningen, dan praat ik niet alleen maar bijvoorbeeld over Willem-Alexander of Charles van Engeland. Ik praat ook over Trump, over Sletten. Ja? Over al deze presidenten ook die zichzelf als een fucking op de troon zetten als een fucking koning. Daar praat ik ook over. Dus we praten over de onsterfelijkheid dat we dan gaan zoeken. De ego, die zegt nu van, ik heb de technologie en ik weet hoe allemaal een beetje werkt. Dus ik wil nu voor eeuwig leven. Ja, echt waar. Dan ken je de God van de universum niet, man. Ben je gewoon een lul. Dat is het gewoon.
We gaan het verhaal van tablet 8 tot 12 gaan bespreken. Gaan we een beetje samenvatten. En waarom de ego de dood niet accepteert. De ego wil de dood niet accepteren. We gaan praten over het plan van het leven. Wordt verwezen in het verhaal. En we gaan praten waarom Gligamesj faalt. En we gaan praten over acceptatie van sterfelijkheid. Ware wijsheid, wat is ware wijsheid? Ja. En in de tarot praten we over de wereld. De tarotkaart is de laatste kaart, kaart nummer 21. Is de culminatie, de einde, de totaliteit. Dus als wij nu opstaan en zeggen van we gaan de juiste stappen ondernemen, dan komt er eindelijk vrede en heil en hemel op aarde. Nu hebben we hel op aarde. Ja, het is gewoon hel op aarde. Omdat wij onze corrupte gedachten gaan vertellen ons dat wij de 3 instituten, wat ik dan noem de satanische instituten, nodig hebben om te leven. Ja, politiek, geld en religie. Ja, we hebben onszelf geprogrammeerd en gelogen. Ja, omdat we bang zijn dat deze 3 dingen nodig zijn. Want anders is alleen maar het leven van de sterkste, die is degene die dan zeg maar wint. Het sterkste. Niet in een morele samenleving. Want in een morele samenleving, ja, wanneer je dan zeg maar ziet dat een politie een zwangere vrouw aanraakt, omdat hij dan quote-unquote niet wil luisteren, whatever the fuck ze zeggen. Je hebt niks te zeggen. Je hebt niks te zeggen, man. Gooi je kop dicht. Hoezo? Ik ben autoriteit. Gaat je dan, weet je wat je moet doen? Je moet dan gaan praten met die mensen die daar gaan vermoorden zijn in het Midden-Oosten. Daar moet je dan gaan lullen. Ga daar naartoe dan met je fucking stoere kop. Waarom ga je dat niet doen? Ga gewoon naar het oorlogsgebied. Ga met mannen met je eigen, die even sterk is dan jou, gaan we daar vechten. Ga je dan vrouwen aankomen, man? Idioot. Het is vreselijk gewoon. En je ziet ook gewoon in de film. Die vrouw heeft niet eens. Kijk, vrouwen die dan denken dat ze stoer zijn en dan gaan tegen mannen proberen te vechten. Dan begrijp ik ook wel. Dan verdien je eigenlijk een klap gewoon. Want hou je kop dicht, ga gewoon staan. Want wij zijn hier om jou te beschermen. Je gaat toch niet dat hond die jou beschermt. Ga je toch niet zeg maar een schop geven. Heel veel vrouwen doen dat ook. Dus als het hondje je bijt, dan moet je niet lullen. Maar die vrouw, die zwangere vrouw, die was gewoon aan het staan en niemand valt haar lastig. En dan op een gegeven moment gaat de politie hem gewoon lastig en duwen en rukken en weet ik veel allemaal. Kan me niks schelen. Het kan me gewoon niks schelen wat de politie heeft gezegd. Politie nummer 1, je hebt geen autoriteit. Autoriteit is fictief in je fucking hoofd. En als iemand jou geen pijn doet, er is geen reden om geweld te gebruiken. Maar als jij geweld gebruikt, want de politie heeft al geweld gebruikt. In fact, altijd wanneer de politiek, zelfs religiemensen, als je niet eens gaat met hun standpunten, gebruiken ze altijd geweld. En geweld gebruiken is immoreel. Het is niet zo moeilijk hoor. Dus dan kan je niet verwachten dat mensen gewoon zitten kijken en oh, laten we kijken hoe geweldig. Alleen maar in Nederland kan dat. Dan ben je gewoon fucking mietjes zijn, man. Gewoon mietjes. Support. Hier was ik als, wat als jij niet bent wie je denkt dat je bent. Dat was er hiervoor. En ik heb het nu eventjes de tweede helft van de presentatie veranderd naar wat als de dood niet het probleem is. Niet het probleem hoor. Denken we wel. Dus de vraag is eigenlijk niet hoe word ik onsterfelijk. De werkelijke vraag is waarom kan ik niet mijn sterfelijkheid niet accepteren? Waarom kan ik het niet accepteren? Waarom willen deze elite, wat ik dan noemde de dark brothers, de donkere broers. En ik bedoel niet in de terminologie van hun huidskleur. Ik bedoel in de terminologie van de kwaad die ze doen.
donker in de zin van kwaad zijn. Ze zijn mijn broer, maar ze zijn gewoon een beetje fucked up. Zo noemen ze ook een donkere broer. Ze kunnen niet accepteren dat er een einde komt aan het leven. Ze kunnen het echt niet aan. Daarom is het ook, ze hebben een hekel aan de natuurwetten. Omdat de natuurwet één woord zegt. Nee. Gewoon nee. Gewoon fuck you, nee. Klaar. Accepteer het nou gewoon en klaar. Dus onsterfelijkheid is iets dat heel veel mensen... Tegenwoordig vind ik zelf dat heel veel mensen niet eens op zoek zijn naar onsterfelijkheid. Maar deze donkere broers, mensen die dan dus daadwerkelijk aan de macht zijn, die zoeken het wel op. Daarom proberen ze ook met alle soorten structuren, geld, dit als de Egyptenaren ook vroeger. Want het idee is dat je dan terugkomt, en als je terugkomt, daarom gingen ze dan zeg maar de mensen in Egypte vroeger begraven met hun rijkdommen. Maar het idee was dat je dan terugkomt. En als je terugkomt, dan heb je toch die rijkdommen. Dus als je een koning was, en je gaat dood en je komt terug, is niet zo nice als je terugkomt als een bedelaar. Ja? Dus het is natuurlijk logisch voor hun dan om met je rijkdommen begraven te worden. En in de tijd, wanneer je terugkomt, dan kom je terug met dan ben je nog steeds rijk. Dat is het idee. Dat was altijd het idee geweest. Ja? Maar dat is omdat ze dan bepaalde dingen niet goed hebben begrepen. Dus we gaan het zo erover hebben. Maar we hebben zeg maar ego besproken. We hebben de schaduw besproken, tablet 2. De schaduwverscheiding, tablet 2. De reis begonnen om naar Umbaba te gaan. Angst, geconfronteerd. Umbaba was gewoon... En trouwens, Umbaba is een soort van technologie ook. Want als je de tablet leest, dan praat hij over capaciteit om vuur te spugen en al die dingen. Dat lijkt heel erg op raketten sturen. En er was een technologie daar. Het was geen beest in de zin van... maar het was wel een soort AI. Ja? Wat mij terugbrengt weer, dat ik altijd zeg tegen jullie, die AI-verhaal is niet door een mens bedacht. Die dingen zijn gewoon gegeven. Ja? En het is een reden waarom ze dan gegeven worden. Want het wordt niet gegeven omdat ze zo geweldig vinden. Want je gaat ook zien in het Gligamesj Epos. Enlil, dat is een van de bekendste Anunnakis. Enki en Enlil. En Anu is dan zelfs Anu komt voor. Enki en Enlil komen voor ook in Gligamesj. Maar Enki wordt gezien als Lord Ea. Dus Heer Ea. Zeg maar. Ea of Ae. Ja, Ea. Lord Ea. Dat is ook een andere naam voor Enki. En dan ga je ook zien dat ze dan zeg maar deze technologie en deze dingen hebben gegeven, want ze hebben zelf ook een agenda. Ja, dat is het hem juist. Dus hier hebben we natuurlijk de verleiding van Ishtar in tablet 6. In tablet 6 hebben we de dood en nu gaan we van 8 tot 7 tot 12 doen. Dus hier begint de laatste illusie. Onsterfelijkheid. Het is een illusie. Ja? Daar zijn we in ieder geval gebleven. Een beetje het verhaal, heel kort mensen. Dus Enki die sterft, Gilgamesh breekt, hij wordt droevig. Hij zegt ook van ja, ik zal ervoor zorgen dat je gerouwd wordt door heel Uruk. Ja? Hij heeft er toch voor gezorgd. Ja? Maar op een gegeven moment beseft hij, ik zal ook een keertje sterven. Ik kan ook niet ontsnappen van de dood. Dus hij begint een reis, hij verlaat Uruk. En hij zoekt dan, zeg maar, en dit is een naam die een beetje voor heel veel mensen niet bekend is, maar voor de vele christenen, dat is Noah. Ja? Hij gaat op zoek naar Noah. Ja? In het verhaal van Gilgamesh heet hij Utnapishtim. Utnapishtim. Ja? Het is gewoon Noah. Het is dezelfde kerel. Het is Noah. Het zondevloedverhaal, het verhaal van Noah, is nog duidelijker in het epos van Gilgamesh. Je kan het nog beter, de details kan je nog beter begrijpen, ook nog eens een keertje. En er was niks over 2 dieren van elke soort. Om te beginnen, heel veel mensen denken dat er twee paren waren van elke dierensoort.
Je moet de Bijbel goed lezen. Door hij 7. Hij vraagt in de Bijbel staat 7 om te starten. En ten derde, in het Epos van Gilgamesh is het helemaal niet twee elke dier. Het is gewoon van neem zaadjes mee. Ja? Ze praten over alle zaden die leven geven. Dus planten en waarschijnlijk ook gewoon DNA-materiaal. Dat zou ik ook niet uitsluiten. Ja? En een aantal livestocks. Dus het is een beetje een aantal dieren die dan daar rondom liepen. Zodat hij zelf op zijn schip. Want het is eigenlijk ook geen schip in de zin van een ark die wij gewend zijn om te zien, zeg maar. Zoals in de Bijbel. Hier in het Gilgamesh Epos wordt gezegd dat hij dan, zeg maar, de lengte even groot is als de breedte. Dus dat geeft mij aan dat het of een vierkant is of een cirkel. En ik denk persoonlijk dat het een cirkel is. Maar het is een persoonlijke opinie. Want voor de rest zegt de tekst heel weinig over de structuur van het schip. Het zegt wel een aantal dingen, dat het in compartimenten is verdeeld. Maar voor de rest, voor de daadwerkelijke bouw en de daadwerkelijke vorm, is alleen maar gezegd dat het even breed als lang is, zeg maar. Ja, dus dan ken ik alleen maar twee structuren, dus ver ik het kan interpreteren. Een vierkant heeft de breedte en de lengte hetzelfde en een cirkel. Ja, dan praat je over de diameter. Ja. Oké. De enige mens die onsterfelijkheid ontving, en het was eigenlijk ook niet onsterfelijkheid, maar goed, volgens Gilgamesh, hij bewaart onsterfelijkheid in het verlengen van het leven. Dat is ook een verschil die ik wil benadrukken in dit les. In deze lezing, deze presentatie. Je moet begrijpen dat onsterfelijkheid betekent nooit doodgaan. Dus de ego wil nooit doodgaan. Maar de Neterus, wat ik dan noemde de Neterus zijn de wetten van het universum, die hebben nooit beloofd dat je nooit doodgaat. Want de wet van cyclus, ja, het wet van cyclus is altijd aan het werk. Dat betekent dat dingen komen en gaan. Er is een balans die plaats moet vinden. Het geven en nemen. Dat betekent dat er op een gegeven moment een einde moet komen aan het leven zoals jij het nu kent. Om vervolgens een nieuwe te starten. Ja, heel veel mensen noemen dat karma zo, maar het hoeft niet karma te zijn trouwens. Ja, karma is eigenlijk meer bedoeld voor mensen die niet hebben geleerd en die moeten terugkomen en dit is een shitzooi. Dit is een hel weer. Om de les weer te volgen en weer te doen. Zodat ze het begrijpen. Ja, dat is karma voor bedoeld. Ja. Maar het idee is dat je dan, zeg maar, vernieuwing krijgt in jouw bewustzijn. Dus je hebt geleerd wat je moet leren en dan begint er een nieuwe reis. Nieuwe reis. Dus je kan ook omhoog reizen in plaats van naar beneden reizen. Karma is naar beneden reizen. Ja, Egyptische bronnen die geven aan op het moment dat je naar boven reist, dan kan jij zelf transformeren in planeten. Nou, dan ga je verder en dan gaan mensen denken, ja, deze gast is gek. Hoe kan je nou een planeet worden? Ja, want de planeten zelf hebben gewoon bewustzijn. Ja, jij denkt dat ze niet bewust zijn, want in het westerse wereld wordt altijd gezegd dat jij apart leeft van de fucking wereld. Maar toch begrijp je niet dat op het moment dat je eten hebt voor je, dat het vol met gif zit. Dus wat je hebt gedaan met de wereld komt terug op je fucking bord. Hoezo zijn we los van elkaar? En dat is het probleem. Het accepteren van waarheden, het accepteren van begrijpen van dingen die er zijn. Dat kunnen we niet. We zitten zo vast in onze stront in het hersenpan. Want ik ben gewoon zat om ook mensen te horen zeggen dat het allemaal los van elkaar zitten. Of dat het allemaal geloofssystemen zijn en zo. Ik bedoel, ja, oké. Maar onsterfelijkheid, ja, is anders dan eigenlijk het regenereren van je gezondheid en het regenereren van je jeugd. Dus je wordt jeugdig. Ja? Dus Noah, die heeft dat gekregen van Enki. Maar het is ook niet zo raar, want Noah was een half god ook.
een half Anunnaki. Ja, hij had, Enki was zijn vader. Zijn moeder was een sterveling, een mens. En Enki was zijn vader. Dus Enki, want Enlil die heeft besloten om de zondevloed te genereren, te creëren. Want hij was het. En dit is de reden waarom ze dan hebben gegeven in het fucking tekst. Waarom ze dan zeg maar de zondevloed heeft laten gebeuren. Want trouwens, de zondevloed is het verhaal van de zondevloed in de Epos is uitgebreider dan in de Bijbel zelf. Ik heb allebei gelezen. Dus het verhaal is dat Enlil is een van de goden, die is gewoon pissig geworden. Die is gewoon kwaad. Omdat de mensen te veel lawaai doen en ze kunnen niet slapen. Op een of andere manier konden ze dan zeg maar de gebeden, dus de woorden van elke individuele mens op aarde, konden ze horen. En ze konden niet slapen, want ze bleven maar gewoon zeiken. Klinkt dit bekend, mensen? Ze kregen gewoon zeiken de hele fucking dag, over alles. Ja? De goden zijn gewoon zat. En Enlil was zat. En hij heeft geen gesprek gevoerd met die andere goden. Want het was de Elohims. De Elohims is een groep goden. Ja, het zijn met z'n 12, als we dan zeg maar, of met de 13, als we dan zeg maar de boek van Enoch moeten geloven, waren ze met de 13e. Ja, 13, en daar komen ook de 12 stammen van Israël. Ja, met de 13e, die had geen woonplek, dat is het stam van Levi. Ze hebben allemaal gingen ze dan op een bepaalde plekken, gingen ze vestigen. En in het eerste instantie, de Elohim waren mee akkoord met heel veel dingen. En daarna is het uit elkaar gevallen, gerukt. Ja, hun hadden ruzie met elkaar. Het was een familie met ruzie. Al die broers en zussen, die waren allemaal hekel aan elkaar. En hun gingen tegen elkaar niet vechten. Hun gingen, de mensen die onder hun vallen, gingen ze sturen om te gaan stelen van die broer. Dus het was een familiedrama, waar wij ertussen komen. Daar heb ik geen zin in, man. In ieder geval, Noah is dan zeg maar de zoon van Enki. En wanneer Enki hoorde dat Enlil de vloed wil laten komen, heeft hij dan instructies gegeven aan Noah. Ja, om zeg maar het vloed te overleven. Er waren ook meer mensen het was niet alleen maar Noah die overleefde. Dus toen Adam en Eva zijn gemaakt, door deze wezens, die zijn gemanipuleerd, genetisch gemanipuleerd. Ja. Wat is er gebeurd? Er waren al een aantal mensen, dat is het juist, want anders is het toch heel raar dat alleen maar 2 mensen 8 miljard mensen gaan maken. Biologisch gezien kan het niet eens. Jezus Christus, man. Maar die tweeën waren dan zeg maar genetisch gemanipuleerd. Er waren een aantal afstammelingen, en dan, wat is gebeurd? Noah was nog steeds zuiver in zijn genetica. Dat staat gewoon letterlijk in de Bijbel zelf. Ja, hij was schoon. Ja, niet omdat hij deed wat God bedoelde, omdat zijn DNA gewoon dat is de reden ook waarom zeg maar broers en zussen met elkaar paren gewoon Mongolen krijgen. Omdat onze DNA mee gefokt is. En om de kans voor foutieve DNA zeg maar, te voorkomen, dat is de reden ook van het verhaal van de tuin van Eden. De tuin van Eden ergens in Turkije was er. En daar gingen ze dan zeg maar, hadden ze dan zeg maar parenschema's. Dus jij mag die neuken, jij mag die niet neuken. En de kerk heeft dat ook meegenomen in hun rituelen en hun structuur. Hier komen de dingen vandaan, mensen. Je moet die teksten gaan lezen. Dus Gilgamesh die hoorde, Noah die heeft onsterfelijkheid gekregen van Enki waarschijnlijk. Ja, die was ook een van die ingenieurs, een van de geneticus. En is hij dan meteen op zoek gegaan naar Noah. In dit verhaal heeft hij een hele mooie naam natuurlijk. Dat is dan zeg maar de naam van Utni. Wat is de fucking naam ook alweer? Ik noem Utnapishtim. Utnapishtim, dat was het, ja. Utnapishtim. Ja, dat is Noah. Dus hij ging door hel heen om te krijgen wat hij wil. Onsterfelijkheid. Hij wil onsterfelijk worden. Hij is door woestijnen, bergen, duisternis, door alles gegaan. Om te ontsnappen
van de dood. Want Enkidu, zijn goede vriend, die dan zo'n goede vriend is geworden, is dood. En Enkidu was, en trouwens, Enkidu was ook een soort robot. Het was niet echt heb ik ook de vorige keer niet gezegd, omdat ik probeerde zeg maar, het verhaal in zijn, zoals het is, eerst te bespreken en dan bepaalde informatie pakken om zeg maar, deze conclusies te geven, zeg maar, even zo zeggen. Ja, want als je dan kijkt van dat hij niet uit een moeder is gekomen, dus zegt ook, Enkidu is niet geboren. Dat zegt de tekst. Maar als iets niet geboren is, maar hij heeft wel intelligentie en hij kan wel een robot. Ja, voor mij is dat een robot. Nu kunnen we dat zeggen, want er is een robot. Ja, als ik dat 10 jaar geleden heb gezegd, dan zeg ik, je bent gek. Ja? Dan is het gewoon een fucking robot. Zo zie je ook, die dingen waren er al. Niks nieuws onder de zon, mensen. Het is nieuw voor jou. Dus in tabel 12 praten ze eigenlijk over de sterfelijkheid van Enkidu. Op een of andere manier komt Enkidu terug in tablet 12. Niet vergeten, Enkidu is doodgegaan in tablet 7 al. Ja? En in tablet 12 komt Enkidu opeens piep, naar voren. Maar Enkidu, wanneer hij naar voren komt, het was alsof, het is een beetje een hele aparte tablet, maar het was alsof hij dan in de onderwereld zat. Hij zat zelf in de onderwereld. Ja? En hij probeerde zeg maar de onderwereld te begrijpen. En doorspelen met Gligamesj. En Gligamesj door een gebedje, heeft een gebed gedaan aan Shamash. Shamash is de god, is ook een van die Anunnakis. De naam Shamash. En die heeft eigenlijk toegestaan dat Enkidu een kans krijgt. Net als ook in het verhaal van daarvoor heeft Shamash ook ertussen gekomen. Heeft ook voor gezorgd dat Gligamesj zeg maar de hemelstier kon verslaan. En zelfs ook de Humbaba. Dus die Shamash, die is weer een soort van aangeroepen. En Gligamesj krijgt weer wat hij dan vraagt. Dat dus dat Enkidu, zeg maar, zijn geest op een of andere manier naar boven komt. Ja? Dus dat gebeurt er eigenlijk in tabel 12. Dus eigenlijk, het is een hele aparte verhaal eigenlijk. Het sluit bijna niet eens aan het hele verhaal. Maar de symboliek daarvan. Waar is de werkelijke angst? Gligamesj zoekt eeuwig leven. Dat is waar hij op zoek is gegaan. Hij is op zoek gegaan naar het eeuwig leven. Ja? Hij eigenlijk vlucht hij voor verlies. Hij vlucht voor eindigheid, vergankelijkheid. Dingen een keertje gewoon moeten stoppen. En hij ontvlucht van de dood. Hij wil niet doodgaan. Hij wil dat zijn ego, zijn huidige staat, voor eeuwig blijft. Hij vindt zichzelf zo geweldig, dat hij het gewoon weer voor eeuwigen. En dat doen ze ook heel vaak, want omdat ze het niet kunnen doen, dan gaan ze ook standbeelden maken, weet je wel? De narcissistische koningen. En dan gaan ze standbeelden maken en straten naar hun naam. En het is altijd op aarde. Dus niks over andere planeten, het is gewoon altijd hier. Ze willen hier blijven, voor eeuwig. En zichzelf vereeuwigen op het planeet. Ja? Dus zoals bij iedere mens. Heel veel mensen willen niet doodgaan. Ze zijn angst om dood te gaan. Ja? Dus het ego wil blijven bestaan. En het is ook gebeurd met Gligamesj. Dus het zegt van, niet ik hoef niet dood te gaan. Er is een manier om niet dood te gaan. We moeten een medicijn bedenken om niet dood te gaan. Ik ben anders. Ik ben natuurlijk heel geweldig. En, weet je, dat soort dingen zeg je tegen jezelf. Waardoor je dan jezelf overtuigt dat je onsterfelijk kan worden. Ja? Dus Noah, zoals ik net vertelde, die bouwde natuurlijk die boot. En hij had de onsterfelijke formule, En Gligamesj zoekte hem om die formule te begrijpen, om te weten. Om
om die wijsheid te krijgen, zodat hij ook onsterfelijk kan worden. Maar toen hij dan kwam bij Gilgamesh, was er een gesprek gaande. Ze gaan een gesprek aan, het staat gewoon duidelijk in de tekst ook. Maar voordat ik overga aan het gesprek, wat ik wil even heel snel hier verwijzen, want ik vind het best wel leuk want ik kijk ook heel veel films en zo. En een van de films die ik geweldig vond, en die een hele slechte rating heeft gekregen, maar ik adviseer iedereen om daarna te kijken als je het niet hebt gedaan. Prometheus. Ik weet niet dat je dat hebt gedaan. Ik vind persoonlijk de alien verhalen best wel interessant om te kijken. Juist omdat ik deze boeken heb gelezen en dan zie ik hoe de Hollywood producenten die verhalen zeg maar verwerken in die films. Ja, en soms is het leuk om ook een beetje te zien hoe hun het hebben vertaald en verwerkt. Maar wat ik heel goed vond van Prometheus, ik weet niet, als jij een beetje, als je de film heeft gekeken, dan zag je dat de Weiland Corporation, voor degene die dan zeg maar bekend is met de Alien film, weten wat de Weiland Corporation is. Maar Pieter Weiland, want Prometheus is eigenlijk de film voor het verhaal van de Alien. Dus de Alien, en daarna is natuurlijk ook de Predator erbij gekomen, al die andere zeg maar franchise. Maar het punt is dat voor de Alien zelf gingen ze dan kijken. Prometheus vertelt het verhaal hoe de alien is ontstaan. Hoe komt het dat deze wezens zijn ontstaan? En dan verwijzen ze dan terug naar wat ze dan noemen in de film de ingenieurs. De ingenieurs zijn de Anunnakis. Ja, en in het begin van de film zie je ze ook staan en dan praten ze. En dan een van die Anunnakis die ging dan een zwarte goo drinken. En dan waardoor zijn DNA helemaal aangepast wordt. En hij valt dan zeg maar in de rivier. En hij heeft zeg maar zichzelf geofferd. De Christusfiguur, eigenlijk een beetje de offering van de Christus kan je zeggen. Om zeg maar de rest van de Anunnaki-ras te helpen. Ja, dus eentje is doodgegaan om de rest een kans te geven. Maar dat is een beetje backfired, waardoor dan zeg maar de alienras is ontstaan. Ik ga niet te veel zeggen over de film, want anders verpest ik voor degene die het niet heeft gezien. Maar in dat verhaal, je ziet ook wel dat op een gegeven moment Pieter Weiland is dan zeg maar de baas van de Weiland Corp. Die altijd zeg maar de soort van Elon Musk kan je zeggen. Die ging op zoek naar de Anunnaki. Dus die heeft dan zeg maar ruimteschippen gemaakt en al die dingen. En die ging dan op zoek naar de Anunnakis. Een beetje wat Elon Musk ook mee bezig is. We gaan dan in de ruimte en we gaan andere plekken. Maar eigenlijk deze elite die willen zeg maar het formule van hun voorouders, die Anunnakis, willen van onsterfelijkheid. En dus ze gaan daar naartoe. Pieter Weiland gaat daar naartoe. En die hebben zeg maar een van die Anunnakis wakker gemaakt. Ze hebben hem gevonden. Ze hebben hem wakker gemaakt. En Pieter Weiland heeft gevraagd voor onsterfelijkheid. Is hem zeg maar ontzegd. Dus hij kreeg het niet. Hij wordt geweigerd. Ja? Hetzelfde als Gilgamesh, die gaat naar Noah en vraagt aan Noah van, ik wil onsterfelijk zijn. Die gaat zo zien, zo direct. Hij wordt geweigerd. Ja? Hij vraagt om onsterfelijk. En zijn robot, want Pieter Weiland had ook een symbiotische, soort van symbiotisch robot AI ding, die meekwam. Het leek een mens, maar het is geen mens. Het is gewoon een symbiotisch, of niet symbiotisch. Ja, het is eigenlijk een beetje symbiotisch. Het is ook biologisch, sorry. Biologisch, half metaal, half robot. En de Anunnaki zag dat meteen en rukte gewoon het hoofd van die robot gewoon er weg. Dat is Enkidu, in het verhaal van Gilgamesh. Dus het is hetzelfde verhaal. Dat hebben ze dan een beetje gepakt en ze hebben gewoon het verhaal van Prometheus. En Prometheus heeft een hele slechte rating gekregen, omdat hij dan zeg maar dit verhaal vertelt. Want dit is het verhaal van de elite. Ze willen gewoon naar hun voorouders gaan. En vooral als jij begrijpt dat de nageslachten de koninklijk huis is. Ja? En al deze presidenten van Amerika, die zijn allemaal broers en zussen van elkaar. En allemaal linken ze
koninklijk huis in Europa. Dat is toch logisch dat ze dan zeg maar ze willen allemaal de ruimte in. Waarom al zoveel? Ja, want ze willen allemaal naar papa en mama gaan. Ja? En dan willen ze vragen, kan je me even helpen met de onsterfelijkheid? En dan ga je vertellen hoe hoef je naar papa en mama te gaan om onsterfelijk te worden. Want de wet is heel duidelijk. De Netero's zijn niet de Anunnakis. De Netero's die zijn de krachten die de universum zelf in stand houden. Zonder de Netero's geen universum. Ja? Die hebben nooit beloofd onsterfelijk te worden. Dat mensen onsterfelijk kunnen blijven. Nooit. Staat niet een tegendeel. Ja? Ze beloven cyclus. Ja, we vernieuwen. Dingen die gaan in een cyclus. Daarom komt maandag keer op keer terug. Daarom gaat de zon miljoenen keer rondom zeg maar, zijn ster. En dan de aarde rondom de zon. Ja? Miljoenen keer, want het heeft te maken met cyclus. De wet van cyclus is altijd actief. Dus de belofte is nooit onsterfelijkheid. De belofte is deelname aan kosmische cycli. Dat is de belofte. Ja? Dus de Prometheus-connectie, dat heb ik nu eventjes gemaakt. Vond ik best wel een interessante om te doen. Dus Gilgamesh is ego. Enkidu is schaduw. Humbaba, angst. Ishtar, verlangen. En Noah is de ultieme wijsheid. Want nu gaan we het gesprek van Noah bespreken. Maar er is nog één ding die ik, voordat ik dan met de Noah gesprek begin. Want er is een wezen die heet Shiduri. Shiduri is een godin in het verhaal ook, die naar voren komt. Voordat Gilgamesh Noah sprak, was hij langs Shiduri gegaan. En Shiduri is eigenlijk degene die de einde van de wereld bewaakt. Dat zeggen ze. Ja, ik denk dat de flat earthers hier helemaal geweldig zullen vinden. Want blijkbaar is er een einde, volgens de tekst, is er een einde aan de wereld. En bij het einde van de wereld zit Shiduri. En Shiduri die zorgt ervoor dat niemand dat voorbij gaat. Dat de einde van de wereld voorbij gaat. Oké? Dus dat is het begrip van de tekst. En mensen, ik ben geen flat earther. Dus ga maar niet. Dit is wat in de tekst staat. Dus ik leg je gewoon uit wat de fucking tekst zegt. Maar Shiduri die vertelde Gilgamesh, waarom ga je zoveel moeite doen? Waarom zoveel moeite en zoveel... Je moet al door deze pijn doorheen en lange reis maken en al die dingen. Ik kan je al vertellen wat het antwoord is. Ja? Je hoeft niet de dood te overwinnen, zegt hij. Je moet het leven begrijpen. Dat is letterlijk wat Shiduri zei tegen Gilgamesh. Begrijp het leven nou gewoon. Dat is je taak. Niet onsterfelijk te worden. Het gesprek. Gilgamesh gaat natuurlijk naar Noah. Dat is dan Utnapishtim. En hij vertelt, en natuurlijk vraagt Gilgamesh, hoe kan ik onsterfelijk worden? En Utnapishtim, die zegt dan, de goden gaven hem onsterfelijkheid maar slechts 1 keer. Voor 1 gebeurtenis, de zondvloed. Daarvoor heeft hij dat gekregen. Niet als beloning, niet als recht, niet als iets dat herhaald wordt. Dus eigenlijk was Gilgamesh een beetje teleurgesteld in het antwoord. Want zoals ik net eerder heb verteld, de goden veroorzaakten de zonnevloed volgens de tekst. Dat is inleel. Ja? Zonder dan zeg maar met die andere goden te bespreken. Maar Enki, dus de Ea, die is erachter gekomen en is meteen Noah gewaarschuwd. En om ervoor zorgen dat hun project, die ze hebben begonnen met Adam, voort kan blijven bestaan, heeft hij daarvoor gezorgd dat Noah iets langer blijft leven. Niet onsterfelijk wordt. Ja? Ja, want Noah is nu ook gewoon dood. Dat is er niet in ieder geval. Niet op aarde in ieder geval. En de zonnevloed is, ik heb al verteld, het is veroorzaakt omdat er te veel lawaai was. Dus zeg maar, de goden die zeiden van ja, jullie doen te veel lawaai, dus ik vermoord jullie allemaal. Weet je? We waren gewoon eigenlijk dieren voor ze. Net als je dan zeg maar, wij met dieren omgaan, ja,
Oh, het is een stukje vlees, laat maar even slachten. Zo. Dus wij zijn ook voedsel voor hun. Denk even over na. Nou, de test. Noah zegt, of in dit geval Utnapishtim, die zegt: ik kan jou geen onsterfelijkheid geven, want bij mij is het eenmalig in werking gezet. Ik kan langer leven dan normaal. Maar ik kan je wel een geheimje vertellen, dat zegt hij, van een plant die jou kan, sorry, niet een plant, sorry. Ik kan jou eerst, voordat ik jou een geheim vertel, ik wil je eerst een test geven. Probeer dan zeg maar wakker te blijven. That's it. Dat is de test. Je krijgt één opdracht, krijg je Gligamesj eigenlijk. Blijf gewoon wakker. That's it. That's it. Blijf wakker en ik geef je de formule. En Gligamesj valt onmiddellijk. Weet je wat dat betekent? Je kan niet eens je slaap verslaan. Laat staan de dood. Ja, want doodgaan is een vorm van slapen. Elke dag dat je slaapt ga je even dood en dan kom je terug. En dan wanneer je doodgaat, wat wij dan dood noemen, dan kom je niet meer terug. Ja? Dus zelfs de held valt, zelfs de ego valt. De ego valt altijd. Dan komt de plant. Dus op een gegeven moment de vrouw van Utnapishtim, dus Noah, die zegt tegen Noah: weet je, hij is net als de mensen, gevaarlijk, stuur hem weg. Ja? Toen zei Noah, weet je wat, ik ga hem proberen te helpen, nog een geheimje vertellen. Ik kan je dat niet geven wat je hebt gezocht, maar ik kan je wel een geheim geven, een ander geheim geven, van een plant die jou, hoe noem je dat? Rejuvenation. Dat is dan zeg maar, in het Engels is rejuvenation is, je wordt hersteld. Je jeugd wordt hersteld. Ja. Herstel van je cellen, herstel van het jeugdigheid van de mens. Je zegt, maar ga met de kapitein van je boot waar je hier bent gekomen, ga daar naartoe en ga die plant halen. Gligamesj gedaan. Het is de plant van verjonging. Eindelijk lijkt in de ogen van Gligamesj succes dichtbij. Ja? En opeens kwam een slang. En terwijl Gligamesj aan het douchen was, aan het rusten, et cetera, kwam een slang en die snatchte en die pakte de plant. En die slikte dat ook. En de plant verdwijnt. En de kans verdwijnt voor Gligamesj om zelfs verjonging te krijgen. Ja? De slang verwijst, elke keer als je de slang ziet, verwijst het naar de vitale levenskracht. Ja? Mensen die niet ingewijd zijn, zien de slang als iets slechts, als de duivel. Ik weet het. Gewoon, ik weet het. Ja? Maar als je het begrijpen wil wat die mensen hier bedoelen, in plaats van je eigen versie van te maken of van de pastor, want de pastor die vond het even leuk om te zeggen dat de slang de duivel is. Ja? Ingewijden mensen die dan zeg maar in het occulte en de kennis vergaren van de oude teksten, die begrijpen ook wel dat de slang niet de duivel is. De slang is een verwijzing naar de levenskracht zelf. Daar komen de ideeën van de Ouroboros vandaan. Daar komen de ideeën van de Kundalini vandaan. Daar komen de ideeën van Sekhmet in het Egypte vandaan. Het is de slang des leven. Ja? Want het gaat gewoon letterlijk als een slang naar boven, die energiekracht. En hij blijft ook gewoon als een slang bewegen in je ruggengraat. Dat is zeg maar de energie die bij iedereen latent is. Dat geeft leven. Dat geeft leven. Dat geeft je langer leven. En dat kan alleen maar ontwaakt worden op het moment dat je bewustzijn ontwaakt is. Want dan gaat hij dan zeg maar letterlijk vanuit je, wat ze dan noemen in het oosten, vanuit je root chakra. Dat is dan zeg maar de energiebron helemaal dichtbij daar bij je kruis. En dan schiet die als een raket naar boven in wat we dan noemen ook in het oosten, de derde oog. Ja, dat is dan de derde oogchakra. Maar dat is, biologisch is dat de pineal gland. De pijnappelklier. De pijnappelklier. Oké? Dan schiet hij die kant op. En natuurlijk nu hebben we de westerse wereld een beetje onderzocht. Het is DMT natuurlijk.
Ja, dan zeggen ze, ja, dan krijg je hallucinaties, dat is allemaal onzin. Ja, je moet het meemaken en punt. Niet als een bijstander naar iemand anders kijken en dan vervolgens beoordelen wat er fuck aan de hand is. Ga gewoon zelf er doorheen. Ja, en dat is dan spiritualiteit. En daar is en misschien mag je dit niet eens zeggen, maar daar is de levenskracht en de verjongingproces, daar is het te vinden. En dat kracht, dat is dan wat de slang hier zeg maar voorstelt. Voor staat. Dus niet dat de slang, zeg maar, de plant heeft meegenomen. Nu is natuurlijk de ego helemaal kapot. Eindelijk. Ja? Na het chaos veroorzaken voor iedereen, eindelijk is die ego kapot. Dus er is geen kracht, status, heldendom, zoektocht kan de dood verslaan. Punt. The end. Dat is de law. De wet. Daar sterft dus dan voor Gilgamesh sterft dan de laatste illusie. En dan keert hij dan dus terug naar Uruk. Niet als overwinnaar, niet als onsterfelijke, maar als mens. Doodgewone mens. We zijn allemaal hetzelfde. We gaan allemaal door hetzelfde. Ja? Al die zeg maar zoektocht en de continu drang om controle uit te oefenen, om mensen te verslaan of mensen te vermoorden. Allemaal voor niks geweest. Voor nul, voor nada. Onsterfelijk word je niet. Ja, als die blauwe bloedjes naar dit programma kijken, ja, je gaat niet onsterfelijk worden. The end. Wat andere teksten erover hebben, is wel merkwaardig om te zeggen. En dat is ook iets dat niet zomaar iedereen krijgt te weten. Dus ik geef het wel eventjes hier als cadeau. Je krijgt het toch niet als je dan zeg maar een klootzak bent en immoreel bent. Maar ik geef het aan zodat je begrijpt dat het mogelijk is. Wat je doet is, je probeert jouw lichaam nu zoveel mogelijk te beïnvloeden om langer te gaan. Om het grote werk af te maken. Dat is de reden waarom de goden tegenwoordig überhaupt jou de plant des leven geeft. Ja, of de boom des leven. Ja, hier in het verhaal van de Epos lijkt het op een plant, maar in de Kabbalah praten ze over de boom. Ja, in de Bijbel praten ze ook eigenlijk over de boom van het leven. Ja, waar je dan zeg maar zogenaamd de appel gegeten wordt, de vrucht. Ja? Dat is ook een parallel met dit verhaal van de plant die Gilgamesh heeft gemist. Het is waar je dan je leven verlengt. Het heeft niks te maken. Daarom in de Bijbel, in het begin van de Bijbel, praten ze ook dat mensen 800 jaar leven, 1000 jaar leven. Methuselah leeft volgens mij 900 jaar. Ja, 700 jaar, 600 jaar. Ja. Dat verhaal hebben ze verkort naar 120. En ik vermoed dat Enlil heeft gedaan. Yahweh. Ja. En de reden waarvoor is omdat, nummer 1, ze waren te luid. Te veel geluid. En als je dan te lang leeft, dan word je bewust. En de bewuste wezens is niet te controleren. Dus daarom verkorten van de fucking leeftijd naar 120. Althans, dat is hoe ik het begrijp. Ja? Dus ik zou zeggen, lees het verhaal en kom tot je eigen conclusie ook. Je mag ook zelf lezen, mensen. Dus het is allemaal niet... ik heb die boeken ook gewoon toegevoegd op mijn website. Je kan het gratis downloaden in het Engels en het Nederlands. Ja? Dus dat verandert alles ook. Want je bent terug, ja, als een lul. Gewoon een mens. Je gaat gewoon dood. En die end. Ja, het enige wat de goden mensen nu geven, is een beetje ruimte. Ja, een beetje ruimte om langer het grote werk te doen. Dus aan andere woorden, chaos opruimen op deze fucking aarde. En als je niet van de partij bent, dan ga je gewoon dood met de 70 jaar hoor, met je fucking kip in je smoel. Zo simpel is dat. En als je daarmee vrede hebt, doe maar gewoon lekker je ding. Maar als je dan langer wil leven, is het tijd om te veranderen. Ik vind het ook allemaal niet zo erg als die mensen weggaan hoor. Ik moet heel eerlijk zeggen. Meestal zijn ze ook immoreel.
en accepteren, zeg maar, kwaad in het leven, in de wereld, wordt alleen maar erger. Ze accepteren dat de politie bijvoorbeeld, zeg maar, een zwangere vrouw gewoon sleept. Omdat hij dan gewoon een andere paspoort heeft, ja, wordt hij dan, zeg maar, op de grond gesleept als een soort fucking dier. Moet je je voorstellen, als jij in een andermans land zit en ze gaan met jou zo om. Zou je dat leuk vinden? Dus de kern van het verhaal, wat is dan wijsheid? Niet alles winnen, alles controleren, alles behouden. Dat is niet wijsheid. Daarom lag het kapot. De westerse wereld die heeft het gewoon verkeerd, hoor. Maar helaas, de universum geeft jullie een beetje, net als het Gligamesj, een beetje de tijd om een beetje wakker te worden. Maar tegen die tijd dat je fucking wakker wordt, heb je zoveel schade toegevoegd aan de wereld. Maar geloof me, de mensen op Curaçao en de mensen in Zuid-Amerika, die waren lekker aan het chillen, hoor. En dan komen ze met een fucking immoraliteit en stelen. Maar dat is het dan juist, stelen. Het is niet kolonies maken voor het eenheid van de koning. En dit is wat soms praat ik met Nederlandse jongeren. Hè. Mensen, luister, je ziet me zo, hè, met heel veel energie en dat soort dingen. Hè. Ik ben 50 jaar, hè. Ik ben bijna 50, laat me het even zo zeggen. Ik ga je niet vertellen hoe oud ik ben, maar ik ben bijna 50. En ik zeg altijd dat ik 25 ben, dus ik wil je niet echt vertellen hoe oud ik ben. Maar goed. En ik praat met jongeren. Jongeren in Nederland. Ja? Doe het gewoon. En vraag gewoon, waarom hebben we een koninkrijk? Vraag die dingen. Kijk wat in het hersen van de mensen leven, man. De hersenpan van die jongeren. Ja. En eentje. We was in de vliegtuig een keertje en dan hoor ik van, ja, dit is dan de grondgebied van Nederland. Dus Curaçao bedoelt hij daarmee, hè? Curaçao. En dan kan je zien hoe geïndoctrineerd we zijn voor generaties na generaties. De hele wereld is van ons allemaal, om te starten. Niks is van jou. Er zijn een aantal mensen die op een bepaalde plek hebben geboren, het is voor een reden. Jij moet ervoor zorgen dat waar jij vandaan komt, goed en moreel is. Daar moet je voor zorgen. En dan laat die andere mensen ervoor zorgen dat waar ze hun vandaan komen moreel is. Maar wat jij niet gaat doen met je immorele smoel, andere mensen lastigvallen. Dat gebeurt er heel vaak. En ik word gewoon spuugzat van. En dan komen de discussies van wie is Israël, van wie is Curaçao, van wie is die eilanden. Wel, van degenen die daar waren eerst. Dat is de antwoord. En van degenen die daar geboren zijn. Ja? En als er Nederlanders die daar geboren zijn, dan is Curaçao je land, je eiland. Ja? En dan is Nederland gewoon de land van jouw ouders. Zo simpel is dat. Het is allemaal niet zo moeilijk, hoor. Dus je moet ervoor zorgen dat het fucking eiland, ja, moreel wordt. Dus de kern van het verhaal is niet alles behouden. Het is gewoon zien wat werkelijk is, begrijpen en in harmonie handelen. Met de wetten van de natuur. Dat is de kern van het verhaal. Zonder te vluchten. Heel veel mensen, ze horen me nu hier praten. Ze schreeuwt te veel. Ik wil niet horen. Ja? Het zijn mietjes. Het zijn mietjes. Alsof mijn stem überhaupt invloed heeft op jou. Als dat zo is, dan ben ik heel machtig. In plaats van dat je gewoon een fucking verhaal hoort en leert. Waar komt dit verhaal weer terug in de moderne tijd? Want heel veel mensen denken, oh, het is oud, ik heb niks hier aan, ik kan niks meer doen. Ja, nou, rijkdom. Mensen zoeken rijkdom, altijd. Er is geen één jongere die ik hoor, die niet snel rijk wil worden. Inclusief mijn eigen fucking kinderen. Ja? Ik moest continu met ze praten. Status. Ja? Ze willen, zeg maar, influencer worden. Of de koning heeft een bepaalde status natuurlijk. Ik weet niet, van de prullenbak of zo. Ik pis op die dingen, man. Wat ergens op. Alles wat met te maken heeft met slavernij, fuck it. Want mijn vrijheid is boven en voor iedereen moet vrijheid de hoogste prioriteit op je lijst zijn. En dan, ik bedoel niet liberalisme van de politieke partij. Ik bedoel absolute vrijheid. Het moet het hoogst
zijn op je lijst. Als dat niet het geval is, dan ben je een slaaf. Ja? En als jij blij bent met je slaafsysteem, en slavernij heeft niks te maken met zwart zijn. Witte mensen waren ook slaven. En zijn nog steeds. Als we zo door blijven gaan als domme koeien, dan gaat het ook nooit veranderen. Roem, bezit, erkenning. Kijk hoe geweldig ik ben. Je kan daarmee niet ontsnappen hoor. Niks stopt de tijd, mensen. De wereld heb ik gekozen hiervoor, als taalverbinding. De wereld betekent voltooiing, integratie, heelheid, acceptatie. Dat is de wereld. Wanneer we begrijpen, we moeten accepteren dat de wetten van de natuur gewoon onveranderlijk zijn. Wij moeten gaan ons gedrag adapteren, ons gedrag harmoniseren met deze wetten. Om überhaupt vormen van vrijheid, vrede en succes te ervaren in het leven. Echte geluk te ervaren in het leven. Niet half geluk. Nu is het altijd half geluk. Mensen kunnen gelukkig zijn, maar half. Want morgen moet je nog steeds gaan hard werken. Ja? Zelfs rijke mensen, man. Die werken soms het hardst. Ik kan je vertellen. Ja? En voor wat? Om het geld te blijven bewaren. Omdat anders hebben ze het gevoel dat ze hun leven niet in controle hebben. Mensen zijn twee mensen die geen belasting betalen. En ik ga je het geheim vertellen. En ik hoop dat jullie het leren ervan. Er zijn twee typen mensen die geen belasting betalen. Rijke mensen zijn ze continu bezig om structuren te bouwen. Om het geld, om de belasting zeg maar op te ontwijken. Of omzeilen. Ja. Allebei is oké, want het zijn allemaal structuren die de fiscus zelf heeft gemaakt, zodat de mensen gebruik van kunnen maken. Dus het is niet illegaal. Ja? Het is alleen maar een andere regels gelden voor de rijken. Begrijp dat nou gewoon. Ja? Jij bent gewoon de lul die denkt dat door deze politieke partijen te blijven ondersteunen, dat jij een echte kans krijgt tot succes in het leven. Nee, is niet. Je bent gewoon een lul. Klaar. En dan de tweede personen die dan geen belasting betalen, zijn arme mensen. Dus kies, welke wil je zijn? Mensen die in het midden zitten, die worden gewoon met een droog genaaid gewoon. Dat is niet eens leuk meer. Gewoon droog genaaid. Met de vaseline, zonder vaseline zelfs. Als je een beetje respect hebt, zou je tenminste een beetje vaseline gebruiken. Maar dat niet eens. Ze gieten hem gewoon erin. Alsof er niks aan de hand is. Dus we moeten gewoon gaan harmoniseren hiervan. Gewoon harmoniseren en begrijpen. Niet omdat alles perfect wordt, maar omdat alles gezien werd. Je moet gaan accepteren dat deze wetten er zijn. En zolang we dat niet doen, gaat niks gebeuren, mensen. En alleen, weet je wat het is? De reis eindigt waar het is begonnen. Ja, letterlijk. Alleen, de tekst eindigt ook zo. Ja, de tekst eindigt ook met, kijk naar de muren van Uruk, hoe groot ze zijn. Het is zo groot in de breedte en zo groot in de lengte. Dus het is eigenlijk, de schrijver geeft ons weer, die geeft ons weer een punt van terugkeer naar het begin. Al die dingen die dan heeft gebeurd, al die drama, om vervolgens weer terug te komen op het punt dat jij gewoon de dood niet kan ontsnappen. Al jouw moeite die je doet, bla bla bla, een dagje ga je dood. En dan heb je niks gedaan voor je eigen ziel. Ja, want daar gaat het om. Jij hebt niks geleerd. Ja, jij hebt niet eens vooruitgekomen met je eigen ziel. Want dit is het enige wat je meeneemt in het volgende leven. Het is je kennis. Het is je capaciteit om goddelijkheid, ja, te nabootsen. Kwaliteiten te creëren in je persoonlijkheid. Dat is wat we noemen dan een goed mens. Ik noem dat transformeren naar goddelijkheid. Ja, dat je ja zijn, dat je nee zijn. Gedisciplineerd bezig. Dat zijn allemaal kwaliteiten van goddelijkheid. Structuur brengen. Ja, heel veel mensen die rennen voor die dingen. Je moet het dan nu gaan doen nu, in jezelf. Moreel handelen. Begrijpen wat goed handelen is en niet goed handelen. Goddelijke kwaliteiten. En alleen de reiziger, de dwaas dus,
van de tarot, is het dwaas. De eerste kaart van de tarot, is groot arcana. Alleen de reiziger is veranderd. Niks gaat, de hele wereld, daarom zeg ik ook altijd, de wereld die werkt perfect, jongens. En die zal ook altijd, wat jij doet is, jij maakt voor jezelf moeilijk. Dat is het, dat is wat gaat gebeuren is. Jij wordt veranderd, niks anders. Al die dingen die men doet met de moeder aarde. Moeder aarde moet 1 centimeter naar voren gaan, naar de zon toe. 1 centimeter. En vergeet niet, moeder aarde is bewust. Het is een bewust wezen. Ja? En als hij dan besluit om 1 centimeter vooruit te... Alleen maar 1 centimeter. Laat me eventjes 1 centimeter naar mijn man toe gaan. Naar de zon. 1 centimeter. En brandde de hele fucking shitzooi. Ja, en alles begint opnieuw weer mooi bloeien. Zonder de mensen. De zondvloed, hè. Dat moet ik zo zeggen. De Anunnakis veroorzaken de zondvloed. Ja. Zelfs hun waren er bang voor. Ze hebben iets begonnen dat ze niet kunnen veranderen. Daarom hoor je ook heel vaagjes hoor je dat ook. Met de UFO-verhalen. Van de buitenlandse wezens. Dat wanneer mensheid wil besluiten om kernwapens te gebruiken, dat deze wezens meteen bemoeien en alles uitschakelen. Ja, dat hoor ik. En dat vind ik niet eens een raar idee. Want hun zelf zijn heel bang voor die dingen. Op het moment dat die dingen, zeg maar, eenmaal dat die atoombom gaat, dan is het klaar. Ook voor hun. En natuurlijk, hun willen niet de pijp uit, natuurlijk, hè. Dus dan zullen ze altijd bemoeien. De vraag is dan dus, waar leeft nog illusies in jou? Wat probeer je nog vast te houden? Dit is dan mijn vraag aan een en al. Waar probeer je vast te houden die geen toegevoegde waarde biedt aan je leven, man? Al die religieuze geloofssystemen die je hebt. Als je niet kan bewijzen, weggooien, man. Weggooien. Als jij mij niet kan duidelijk vertellen waarom een religie, al die instanties noodzakelijk zijn. Noodzakelijk. Ze zijn niet noodzakelijk. Denk goed na. Denk goed door. Want onze voorouders die vertelden ons vanaf dag 1 van de mensheid. Dat wij soeverein moeten zijn als mens, als individu. Niet als instituut. Ja? Die hebben ons al lang verteld. En nu moet jij mij vertellen waarom jij denkt dat het nodig is. En dan ga je het zien dat al die antwoorden geworteld zijn in angst. Ga je nu al vertellen. Denk na, wat zijn je antwoorden? En vraag jezelf af, is dat niet angstig? Je bent niet angstig. Het is allemaal te maken met chaos, angst. Anders creëren we chaos, angst. Anders is de sterkste die gaat heersen, angst. Ja? Ga maar over nadenken. Waar probeer jij nog aan te ontsnappen? En welke waarheid accepteer jij nog niet? Dat is dan je laatste illusie. Dat is eigenlijk mijn laatste, je kan zeggen, vraag die ik heb ook voor deze hele seizoen. Welke waarheid accepteer je niet? Ja? Aan het einde van Gilgamesh, de held faalt, de ego faalt. En weet je wat blijft bestaan? Natuurwet. En altijd. Alles wat hij heeft gedaan. Daarom zeg ik tegen de mensen, al die moeite, man. Al die moeite en energie. Dat wij denken dat we het ook allemaal kunnen ontsnappen, jongen. Dat wij denken dat wij slecht kunnen doen. Ja? Dat wij oorlogen kunnen voeren. Dat wij mensen kunnen vermoorden. Dat wij eilanden en landen kunnen veroveren, dus stelen. Dat wij belastingen kunnen blijven trekken ad infinitum, tot de eeuwige, de stelen van mensen hun zak. Ze hebben er niet toegestemd ervoor. Dat wij al deze dingen kunnen blijven doen. Een deel van kunnen blijven maken. Eeuwig. Ja? En denken dat we ooit een keertje zullen gaan winnen. En dat het ooit een keertje gaat werken. Dat gaat werken, Glenn. Het gaat werken. We moeten gewoon doorgaan. Gewoon iemand anders kiezen. Laten we iemand anders kiezen. Ja? Ja. Eerst gingen we kutten kiezen. Nu gaan we sletten kiezen. Ja? En dan gaan we anus kiezen later. En al die andere onzin.
Ja, en kijken. Het gaat lukken. Gaat lukken, Glenn. Ja, ja. Ja, ja. Al die moeite voor niks. Heel veel succes, zou ik zeggen. Ja, we kunnen kwaad blijven doen. Maar dit is er juist. Mensen kunnen niet eens begrijpen wat kwaad is, wat niet kwaad is. Mensen begrijpen dat niet. Nee, maar hoe kunnen we dan leven, Glenn? Hoe kunnen we dan leven? Huh? Hoe kunnen we dan leven zonder te stelen? Hoe kunnen we leven? Oh. Als we niet stelen, maar dan kunnen we niet leven, Glenn. We kunnen niet leven. We kunnen niet leven. Ja? Nederland is een gouden tijdperk. Gouden tijdperk, ja. De gouden stilpartij. Ja, ik begrijp het. Gouden stilpartij. Haal die dingen weg, wat blijft over? Haal al die dingen weg. Al die rijkdommen, al die dingen. Wat blijft over? Ben je een gezellige volk? Ben je een gezegende volk? Ben je een volk die begrijpt wat goed en kwaad is? Haal die dingen weg en dan praten we verder. Ja? Zolang die dingen erbij zijn en ik heb het nodig. Laatst was ook een jongen helemaal in de spotlight gezet. Ja, ik heb een caveman bedacht en bla bla bla. Wel, dat is leuk, gezellig. Maar hoe zit het nou met moraliteit? Huh? Kan jij bepalen, weet jij wat goed gedrag is en niet goed gedrag? Als jij voor een bedrijf gaat werken, ga je werken om ons vrijer te maken of ga je werken om ons tot slaaf te maken? Welke kant van de fucking tafel ben je? We gaan stoppen, mensen. Seizoen 7. Hoogwaarschijnlijk ga ik praten over de 12 wetten, want de wet is degene die altijd blijft bestaan. Dus wat de fuck is dan de wet? Heb ik dan in seizoen 1 besproken, ga ik nu nog dieper in en nog beter uitleggen. Dus dan gaan we eigenlijk de wetten van de natuur, gaan we de basiswet, de principes, gaan we bespreken. En dan vanuit die principes kunnen dan zeg maar gedrag herleiden. Ons gedrag kunnen dan herleid worden. Want ze regeren ook ons gedrag. Denken heel veel mensen van niet, maar het is wel zo. Dat is de reden waarom slechte mensen uiteindelijk moeten gaan betalen. Ja, je denkt alleen maar dat het niet zo is. En je probeert het te ontkomen. En heel vaak hoe ze dat doen, is door een ander te laten doen wat hun eigenlijk moeten doen. Bijvoorbeeld vermoorden. Je ziet Willem-Alexander en Slette en Kutte. Al die mensen, je ziet ze niet naar Iran en Irak gaan en schieten. Ja? Ze gaan symbolisch daar naartoe. Zet ze als de eerste man voor in de rij. Laat ze gaan schieten en doodgaan voor mij. Dan ga je zien wat gaat gebeuren. En ik wil niet horen van, ja, ik ben daarvoor. Ik wil dat je daarvoor bent. En de kogels ontvangt die andere soldaten ontvangen. Die moet jij ontvangen. Dat moet gebeuren. Dat doen ze niet. Dan sturen ze andere mensen toe. Domme koeien. En die domme koeien gaan het uitvoeren en karma komt voor hun. Dat is het droevige van het verhaal. Dus aan het begin van het seizoen zagen wij oorlog. Dus mijn promo die had het over de Eerste en Tweede Wereldoorlog. Ja? Niet ver van de plaats waar we dan zeg maar dit tabletten hebben gevonden. Meer dan 4000 jaar geleden werd verteld eigenlijk. Ja? Koningen veranderen. Rijken verdwijnen. Volken komen en gaan. Maar de mens blijft dezelfde strijd voeren. Waarom? Omdat het ego dezelfde reis blijft maken. Niets is nieuws onder de zon. Dus het gaat van ego, dus de reis van de ziel, volgens Gligamesj. De ego, de schaduw, dan krijg je dan de reis, angst, verleiding, dood, desillusie en uiteindelijk wijsheid van de natuurwetten. Want alles wijst terug naar de natuurwetten. Alles. Dan zeg ik tegen je, je moet buigen. Als jij mij vraagt wie is God, dan zeg ik natuurwet. Ik bedoel, als ik dat toch wel een fysieke vorm moet geven, natuurwet. Dus Gilgamesh ontdekte eindelijk, niemand ontsnapt aan de natuurwet. Niet de koning, niet de held, niet de wijze, niet de zoeker. Zelfs hij kon de wet niet ontwijken, dus Gilgamesh. Zolang wij de lessen niet begrijpen, herhalen we deze
Elke keer weer. Dezelfde patroon. Keer op keer. Dezelfde conflicten. Dezelfde illusies. Dezelfde chaos. Wat wij doen? We doen het continu weer. We gaan weer terug naar de fuckingzelfde plek. Gaan we weer oorlog voeren. En weer oorlog voeren. Omdat we gewoon niet begrijpen. Dat is hoe ik weet dat we gewoon dom zijn. En die end. En klaar. Dus de vraag is niet, hoe veranderen wij de wereld met politiek, religie en geld? Dat is niet de vraag. De vraag is, begrijpen we de wet uiteindelijk wel of niet? Begrijpen we de wet? De echte wetten van de wereld, van het universum. Begrijpen we die? Ja, ik weet niet wat ik moet zeggen, man. En heel eerlijk gezegd, als ik terug ga naar de slang, hè, de slang die zeg maar de plant heeft gegeten, zij was de ultieme les voor Gilgamesh. Ja, het leven gaat terug in de natuur als je niet begrijpt. Zo'n ego, je bent gewoon niet waardig. Dat is de reden waarom mensen zo snel de pijp uitgaan. Je wordt niet eens het geheim van verjonging wordt je gegund. Niet eens dat. En deze Anunnakis, en hiermee sluit ik het verhaal een beetje af. Deze Anunnakis die hadden technologie om verjonging heel lang te blijven rekken. Op een van die tabletten, niet van Gilgamesh, een andere tablet, die ik in het volgende zeg maar, cyclus ga doen, dus seizoen 8 tot 14. Dat is een andere cyclus. Daar gaan we praten over andere teksten. En in die teksten, in een van die teksten, staat het ook dat onder de, zeg maar, nu hebben ze dan, daarom praat ik dit gewoon heel vrijelijk nu, want hetzelfde archeologen en de wetenschappers, die hebben dit bevestigd, dat onder de Giza-pyramide zitten constructies. Ja? Maar in de teksten, in de Emerald Tablets van Thoth is eigenlijk Enki. Oké? En die heeft al jaren geleden ons verteld dat hij de architect was van die piramide. Dus iedereen vraagt, hoe is het? Enki. Deze Anunnakis. Ja? En hij vertelde ook dat hij noemde dan de Hall of Amenta. Dat is dan de bibliotheek van Amenta, kan je zeggen. Of waar heel veel mensen verwijzen naar de Akashic Records. Ja, heel veel spirituele leiders of spirituele mensen die praten over de Akashic. Het is een fysieke plek op aarde. Dus er is ook een Akashic in de spirituele wereld, kan je zeggen. Maar de Akashic Record is in de Hall van Amenta, is een bibliotheek met allerlei soorten kennis. Ja? En dat is natuurlijk een fysieke manifestatie van je kan zeggen, de geestelijke Akashic Record. Ja? Maar daaronder zit de Halls of Amenta. En in de Halls of Amenta, in dit bibliotheek kan je zeggen, zegt Enki dat hij zijn lichamen kon verjongeren. Hij kon de lichaam plaatsen en dit is wat de meeste elite op zoek zijn. Dit is wat hun agenda is ook. Want ze willen de staat van slavernij in stand houden en onsterfelijk worden en zo niet de jeugd geheim krijgen om die agenda uit te voeren. En de broeders van het licht, mensen zoals ik of mensen zoals, je kan zeggen, Pika teams en dat soort dingen, die proberen, de onsterfelijkheid is niet onsterfelijk, de verjongering is dan bedoeld om dit werk zoveel mogelijk en zo lang mogelijk te doen totdat de mensheid iets aan heeft. Laat me het even zo zeggen. Ja? Dus het wordt ons gegund omdat wij dit werk doen. En de mensen die het werk niet doen met hunzelf, tenminste om te starten. En helemaal niet met hun broers en zussen in de wereld. Die gaan de pijp uit met 60 jaar, man. Zo simpel is dat. Het is nog niet zo moeilijk. Ja? Want het vraagt ook
discipline van je. Dus ze vragen ook wel de goddelijke kwaliteiten. Discipline, weet je wel? Dingen die dan gedaan moeten worden. Ja? Als je die dingen niet hebt, visie, dan houdt het op. Ja? Dus, hou een beetje in de gaten. Ja, ik heb veel te veel gesproken al over deze Anunnaki's. Want ik vind niet dat ze dan te veel tijd besteden moet worden in de lessen. Want het heeft te maken met jouw eigen transformatie. Ja? Dus focus daarop. Geen enkele wezen die heeft te zeggen over jouw vrijheid. Geen enkie, geen engel. Ze kunnen wel technologie bedenken, maar dat behaalt niet weg dat ze dan zeg maar, de natuurwet aan het schenden zijn. En je hebt gezien, schenden van de natuurwet krijgt consequenties en hun ook. Hun krijgen ook die consequenties. Iedereen is onderheven aan de wetten van de natuur. The end. Punt uit, basta, einde fucking verhaal. Dus daarom moet jij zorgen dat jij niet die wetten er tegenin gaat. Ja? Mensen, dat was het voor vandaag. Ik hoop dat jullie hebben genoten van het hele seizoen. Ik heb heel veel besproken weer. Ja? Ik heb een beetje tijd genomen vandaag weer om alles goed uit te leggen. We hebben best wel wat veel tabletten besproken in één presentatie. Maar ik denk dat ik dan toch wel alles heb gezegd wat ik wou zeggen. Als jullie vragen hebben, kunnen jullie me altijd een mail sturen. info@thegreatworkexperience.com. En dan zal ik mijn best doen om antwoord te geven. En als je nog steeds deel wil nemen van de masterclass, de yoga en de detox, graag een mail sturen ook en zet ik jullie erin. Hartstikke bedankt voor alles, mensen. En ik wens jullie allemaal een leuke periode tegemoet, een leuke zomer tegemoet. Ook volgens mij krijgen we zo direct heel veel zon. En ik zou zeggen, Anukem Netef, Sesh, en Mwema Ad. Tot de volgende seizoen, mensen.